Ik ben Frederik Wendt, ik ben 53 jaar en ik ben tegemoet met mijn vrouw en de jongste dochter in de buurt van Akkerum. En ben van huis uit een Wageningse ingenieur en eigenlijk vanuit de landbouw eigenlijk via de infrastructuur in de woningbouw te landen komen. En de laatste jaren werk ik als directielid bij een woningcoöperatie in Zwolle. Vanaf 1 juni begint Freek Wendt als directeur bij Kabel Noord. Een hele andere sector dan dat er wend is. Dat is voor mij ook een hele nieuwe wereld weer. Maar een sector die wel heel erg dynamisch is en wat een protte gebeurt. En daar heb ik een protte nog aan. Wat ik heel erg onloekt in Kabel Noord is dat het net alleen maar gaat om geld te verdienen, maar dat het ook echt een maatschappelijke functie heeft. Dus Kabel Noord die investeert in gebieden waar de pure commerciële partijen het net zo gauw doen zullen. En toch als regionale partij zeg maar op een langere termijn te zien, krijg je dat toch van waar. En dat is hartstikke mooi en dat is hartstikke wichtig ook voor deze regio, denk ik. Dat bloedt zeker en voor de rest denk je wat mijn indruk is dat ze zaken goed van elkaar hebben bij Kabel Noord en een goed product leveren en een goede persoonlijke dienstverlening staan voor een goede prijs. En dat is de kracht en dat bloed ik zeker zo. Tot het Safier is, bloot Wendt in Zwolle werken en zal daarna inwerken worden bij Kabel Noord. Nee, ja, de eerste weken stil niet heel goed. Mijn voorganger wil nog wat introduceren. En dus wat dat betreft is er echt sprake van een ware moederdracht. En dat is hartstikke mooi dat ze kan.